kijk! Wat is hij aan het doen? Het lijkt erop dat hij die wolk volspuit met stinksaus. Goeie guppies! Maar die wolk regent straks over de hele stad heen. Kom mee! Bubblehelp! Siep, siep, superhelp! Baas, kijk! Waar? Superhelden! Volgens mij zijn het stinkhelden. Ja, maar hoe doen we dat? Als jij hem bezighoudt, kan ik de pomp uit de wolk trekken. Goed idee. Hij is bijna vol, baas. Hij gaat stank krijgen op iedereen. Hey, visje. Huh? Moet je kijken. Super Bubble. Volgens mij zit jij behoorlijk in de puree, jongen. Oh nee! Bijna vol. Niets houdt me nu nog tegen. Oh nee? Wat? Hoe kom jij nou binnen? Dat maakt ook niet uit. Het is voorbij, Supergub. Elk moment kan deze wolk de stinksaus over de hele stad gaan regenen. En dan zal iedereen verschrikkelijk stinken. En jij nog een eind! Huh? Supergub, waarom beweeg je niet? Omdat dat Supergub niet is. Sorry, Zit, maar dit visje laat zich niet zomaar vangen. Nu, Bubble Held! Super Bubble! Wat? Hey! We zitten vast! Super Gub, zet die pomp eens achteruit! Schiet op! De juryleden zullen enorm onder de indruk zijn. Het is een katastrofe! Maak dat je wegkomt! Huh? Wat een getalenteerd katje heb jij. Stanley is geen katje. Hij is een hond.
En een mooie ook. Niet lang meer. Zeg maar miauw, Stanley. Geen beweging, Felina. Kijk eens aan, daar is het superhondenduo. Lach eens naar mijn kattenstraal. Niet zo snel. Activeer je supersonische blaf. Mijn kattenstraal is dan misschien wel stuk, maar ik heb nog meer kattenkwaad in petto. Iks! Oh nee, ze is terug! Wees een koele kat en blijf rustig, burgemeester. Ik heb alleen maar een klein cadeautje voor deze schattige hondjes. Wie wil er een hondenkoekje? We moeten Felina bij haar kattenstraal weg zien te lokken. Ik heb een plan, maar we hebben jouw hulp nodig. We hebben een speeltje nodig waar Felina mee wil spelen. Katten houden van speelgoed met belletjes. Welk van deze speeltjes heeft een belletje? Is het deze? Deze? Of deze? Zijn dol op ballen met belletjes. Dat leidt haar wel af. Bedankt! Is dat een kattenspeeltje met belletjes? Ja, ga maar pakken! Werkt elke keer! Het is gelukt! Vlug, jongen! Je supersonische blaf! Dit is de spannendste hondenshow die ik ooit heb gezien. Wij katten zijn hier wel klaar mee. Kom op, katje. Bubbelkatje? Waar ben je nu weer? Daarboven! Oh nee! Oh-oh! Bubbelkatje! Geen zorgen, wij redden haar wel. Bubbelkatje, we zijn er bijna! Mijn kindje! Je hebt haar gered, Superpup. Oh, dank je. Graag gedaan, Felina. Maar... waarom wou je van alle honden katten maken? Ik wou de hondenshow in een kattenshow veranderen, zodat mijn lieve bubbelkatje mee kon doen. Toch, bubbelkatje? Het spijt me, mensen. Ik had het mis dat honden stom zijn. Huh? Hij gaf me een kusje. Ik ga er helemaal van spinnen. Katten en honden kunnen toch vrienden zijn. Ja! De jury heeft een besluit genomen. De prijs voor de beste hond gaat vandaag naar... Superpup! Bedankt! Hup, Superpup! Dit is een nieuwe show! Zo te zien zit ons werk er weer op. Geef het maar op! Je kunt die fles nu toch niet meer op het dak krijgen, mevrouw Google. Oh, nee. Flappy, volgens mij is het tijd voor de reusachtige Google-baby. De reusachtige Google-baby?
Een beetje van dit, een beetje van dat. En één reuzenbaby voor je neusje. Nou, eens zien wat deze baby kan. Het is een reuzenrobot, baby. Weg, reuzen! Voor de douche, supergup. Oké, goed. Doe baby Klimmy. Klimmy maar op het gebouw. Dan maken we baby's van iedereen. Mevrouw Goegoe's reuzenrobot is het gebouw aan het beklimmen. En supergup kan haar niet tegenhouden. Kan iemand ons redden voordat we allemaal baby's worden? Goegoe? Blijf klimmen, baby. Klimmy, klimmy. Ja? Oh, ja. Nee. Rustig maar. Niet lastig doen. Je bent er bijna. Baby Goegoe wordt een beetje lastig. Nee, geen tetje nu. Hij begint moe te worden. Als we baby Goegoe een dutje laten doen, zijn we gered. Maar hoe? Babyspul! Goed idee van jou, zusje. Wil jij ons helpen? Welke van deze babyspullen kunnen we gebruiken om baby Goegoe te laten slapen? Een slabbertje? Een rammelaar? Of een knuffelvis? Ja, met de knuffelvis stellen we de baby op zijn gemak. En dan gaat hij een dutje doen. Bedankt voor je hulp. Kom mee, Mia. Kom op, breng die fles naar boven. Wat? Nee, luister daar niet naar. Een knuffel van de knuffelvis kan niet één baby weerstaan. Zelfs geen robotbaby. Oh nee! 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 Oh nee! Mijn speeltje is stuk. En zo was de stad weer veilig. En maakte Supergup en mevrouw Goegoe alles weer normaal. En daarna brachten ze mevrouw Goegoe en Flappy naar de gevangenis. Bedankt, Supergup, Bubbelheld. En jij ook bedankt, Bubbelbaby. Jij hebt de stad gered. En jij bedankt dat je op de baby's hebt gepast. Geen dank, burgemeester. Ik bedoel, Supergup. Ik wil niet gevangen zitten. Oh, shh. Het komt allemaal goed. Zo te zien heeft er iemand een dutje nodig. Hé, hey, wat een goed idee. Oh, dat is fijn. Welterusten. En zo had Bubbelstad er een nieuwe en kleine superheld bij gekregen. En iedereen leefde nog lang en gelukkig.